Een aantal jaren geleden heb ik in Rotterdam samen met een aantal andere mensen een zogenaamde watershoot gedaan. En die watershoot die hebben wij langzaamaan opgebouwd. We zijn begonnen met gewoon foto's in het droge en dat zijn de foto's die je bijvoorbeeld hierboven ziet. En wat later hebben we gewoon de kraan aangezet en regen aan de achterzijde gecreëerd. Dat zie je hier en nog iets later ook gewoon regen boven op het model. En waarom hebben we dat opgebouwd? Nou, als je begint, dan heb je nog een model wat helemaal droog is. En als je de kraan aanzet, ja, op een gegeven moment is je model gewoon doorweekt. En je kunt wel van een droog model naar een nat model, maar terug, dat is natuurlijk gewoon even iets ingewikkelder. Maar, en daar gaat het filmpje natuurlijk over, zo'n droge foto kun je ook van regen voorzien. Als ik bijvoorbeeld naar Photoshop ga en ik neem een foto die nat is, dan zie je dat daar allemaal kleine regendruppels bij zitten. En de tijd is niet kort genoeg om die regendruppels gewoon tot echte bolletjes te bevriezen. Het zijn gewoon een soort van streepjes. Nou, die streepjes die kun je ook namaken op een andere foto. Wat je niet kunt namaken, dat is de natheid van je model. Je ziet bij de droge foto dat dat echt gewoon anders is. En om dat na te maken in Photoshop, dat gaat op het gezicht eventueel wel lukken, maar bij het haar wordt dat toch wel een probleem. Ik sluit de andere foto even af en aan deze foto gaan wij verder werken. Hoe maak je nu die regen? Nou, op zich is dat helemaal niet lastig. Je maakt gewoon om te beginnen een nieuwe laag en dat doe je hieronder. En je ziet dat er een laag bij komt. Deze laag ga ik even hernoemen door te dubbelklikken op de naam en die noem ik regen. Deze laag ga ik vullen met zwart. En zwart is in dit geval mijn voorgrondkleur. En is jouw voorgrondkleur nu anders, dan kun je gewoon heel simpel op de D drukken. En dan worden je kleuren gereset naar zwart als voorgrondkleur en wit als achtergrondkleur. Deze nieuwe laag regen, die ga ik dus vullen met mijn voorgrondkleur. En dat doe ik met de combinatie Alt-Backspace. En je ziet, je krijgt gewoon een hele zwarte laag. Nou, op deze zwarte laag moet ik dus regen gaan maken. En wat is regen? Nou, regen dat zijn eigenlijk gewoon een soort stipjes. En in dit geval lopen deze stipjes uh, van boven naar beneden onder een hele kleine hoek of onder een hele scherpe hoek. Dat ligt er maar aan wat jij wil. Maar om die stipjes te maken gaan we eerst ruis creëren. En dat doe je hierboven bij filter, ruis en op ruis te klikken. En dan krijg je het volgende voor je neus. Je hebt dan de hoeveelheid ruis. Als je die heel laag zet. Dan zie je eigenlijk gewoon alleen in de voorvertoning wat er gebeurt. En zet je hem heel hoog, dan zie je ook gewoon in de achtergrond wat je aan het doen bent. Je hebt twee vormen van ruis. Uniforme ruis en gaustiaanse ruis. En de keuze die je hier moet hebben is gaustiaanse ruis. En zorg ook dat monochromatisch aangevinkt staat. Heb je dat uitstaan, dan krijg je namelijk een soort van kleurruis. En dat is niet iets waar we mee kunnen werken. De waarde die je kiest in dit geval ligt ergens rond de 140. En het kan voor jouw foto een klein beetje anders zijn. Dit is dus de ruis waar ik in eerste instantie mee aan de slag ga. Maar dit is op zich veel te klein voor me. Als ik hiermee aan de slag ga, krijg ik hele fijne regen. Zo fijn dat het praktisch eigenlijk gewoon niet fatsoenlijk zichtbaar is op de foto. In ieder geval niet mooi. Dus ik ga een stuk uitsnijden en ik pak gewoon de selectie tool. En ik maak een selectie ongeveer even groot als mijn foto. Komt even niet zo nauw, hoeft niet exact te zijn. Deze selectie ga ik omdraaien en dat doe ik met de sneltoets Ctrl Shift en I. En zoals je het nu ziet, zijn er aan de buitenkant uh, stippenlijntjes die bewegen en natuurlijk mijn vlak beweegt nog, maar dit betekent dat het aan de buitenkant van het vak waarmee ik wil werken geselecteerd is. En ik druk heel simpel op Delete. Ik heb nu dit over en dit vlak van ruis ga ik groter maken. Ik ga eerst mijn selectie opheffen en dat doe je met Ctrl D. Dit is dus het vlak waar ik mee ga werken. Dit ga ik groter maken. En dat doe ik met het verplaatsgereedschap. En ik zet hem gewoon heel simpel in een hoek. En aan de andere kant pak ik het hoekje vast en trek ik dat gewoon naar de andere hoek. En je ziet, mijn ruis is veel beter zichtbaar. Je kunt op enter drukken of hierboven op het vinkje om de bewerking definitief te maken. En dit is nu je nieuwe ruislaag. Deze ga ik even dupliceren. En dat doe ik met Ctrl J, want ik heb later het origineel nog een keer nodig. De naam van de layer wordt dan Regen kopiëren en dat kan voorlopig even zo blijven. Nu wordt het de bedoeling dat deze regen dus gewoon ook uh, vegen krijgt, dat die mooie strepen krijgt. En dat is iets wat ik later misschien nog wel een keer wil veranderen dus ik ga dit omzetten naar een slim object. Deze laag ga ik omzetten naar een slim object. En daarmee hou ik dus gewoon ook later nog de mogelijkheid open om het effect te veranderen. Je doet het heel simpel. Je gaat naar de laag, je klikt er met rechts op en je kiest voor omzetten in slim object. En dan komt bij je laag een heel klein vierkantje. En dat betekent als ik nu een filter toe ga passen, bijvoorbeeld om de streepjes te maken, ga ik naar filter vervagen en bewegingsonscherpte en ik kies gewoon een hoek hoe ik mijn regen wil laten vallen en ik kies een afstand waarmee ik zeg maar een mooie beweging in de foto krijg druk ik op oké OK. dan zie je in mijn laag dat er uh, onder de laag een slim filter komt met daaronder bewegingsonscherpte en dubbel klik ik daar nou op dan krijg ik het filter weer terug en kan ik gewoon veranderingen aanbrengen en druk ik weer op oké OK. dan worden die ook weer toegepast ik ga even terug naar het filter de hoek dat spreekt op zich voor zich dat is de hoek waarmee je regen binnenkomt en de afstand, dat is even waar het om gaat. De afstand bepaalt hoe ver die pixels uit elkaar getrokken worden. Hoe lang je streepjes worden. Zet je ze heel lang, dan zie je in de voorvertoning al wat er gebeurt. Het wordt gewoon echt een hele grote waas. Nou, dat is dan ook weer niet de bedoeling. Maar hou gewoon rekening met je voorvertoning. Want de foto in de achtergrond is natuurlijk verkleind tot in dit geval 18%. En je voorvertoning is gewoon 100%. En je drukt op OK. Nu heb ik dus wel die streepjes. Alleen mijn foto is nog niet zichtbaar. En dat is op zich heel simpel te doen. Ik zal eerst even een stukje inzoomen. Je ziet dat deze laag dus bestaat uit streepjes van wit en zwart. En daartussen zit grijs. Nou, daar kun je mee rekenen. Er is een modus in Photoshop waarmee je dus gewoon al het zwart in één klap onzichtbaar maakt van een laag. En als je je laag geselecteerd hebt, dan kun je die dekkingsmodus overzetten van normaal op bleken. En als je die laag op bleken hebt gezet, dan verdwijnt al het zwart uit die laag. En dan komen de onderliggende lagen tevoorschijn. En dat is in dit geval mijn foto en ook die oorspronkelijke laag regen. Dus als ik die uitzet, dan zie je gewoon dat mijn foto tevoorschijn komt. Zoom ik even in op het gezicht, dan zie je dat dit eigenlijk nog niet fraai is. Er zijn veel te veel streepjes aanwezig en dat moet ik gewoon terugbrengen. Dat kan ik ook heel simpel doen. Als ik even de Alt ingedrukt hou en ik klik op het oogje voor mijn regenlaag, dan zie je gewoon dat dit een, een soort van puinhoop is en deze kunnen we een beetje ordenen. Ik hou de Alt weer ingedrukt en klik weer op het oogje om de andere laag zichtbaar te maken. Maar we gaan dus uh, dat zwart en wit gaan we dus gewoon beter in balans brengen, waardoor er eigenlijk gewoon regendruppels verdwijnen. En dat doe ik met een aanpassingslaag en dat vind je hieronder en ik kies in dit geval voor niveaus. Nou, je ziet op mijn niveaus, ik haal hem even hier naartoe, dat er een, uh, een klein histogrammetje is. En dit histogrammetje is gewoon van de foto en mijn regenlaag. En ik wil eigenlijk alleen de regenlaag aanpassen. Nou, dat kun je heel simpel door deze niveaulaag aan mijn regenlaag te koppelen. En dat kun je doen door hier te klikken of de Alt ingedrukt te houden en tussen de twee lagen te gaan staan. En gewoon als je dit vierkantje met pijltje krijgt te klikken. Op dit moment is mijn laag niveaus dus gekoppeld aan mijn laag regen. En als ik nu iets doe, heeft dat geen invloed op mijn achtergrondlaag. Maar als ik bijvoorbeeld de zwarte donkerder ga maken, dan zie je al wat er gebeurt met mijn regen. Het wordt gewoon minder. Zet ik nu de foto uit, dan zie je ook gewoon wat er puur op mijn regenlaag gebeurt. Dit is het origineel en als ik dus het niveau van zwart omhoog zet dan zie je gewoon dat er heel veel donkergrijze delen eigenlijk gewoon puur zwart worden. En omdat de laag op bleken staat, althans de laag van regen, wordt dat gewoon beter. Eventueel kun je de regendruppels nog wat accentueren door de witte tinten terug te schuiven. En als ik de achtergrondlaag weer aanzet, dan zie je dat ik gewoon regen heb. Ben ik er nou in feite? Nee, nog niet helemaal. Ik zet dit even terug. Ik wil nog gewoon meer regen. Het kan zijn, als je uitzoomt, dat het trouwens een beetje wegvalt. Dat ligt eraan hoe groot je foto is. Deze laag van niveaus en deze kopie van de laag regen, die selecteer ik even door de shift ingedrukt te houden. En die zet ik in een groep met Ctrl-G. En deze groep noem ik regen 1. Ga ik aan de slag met mijn andere regenlaag. Die sleep ik even erboven. En ik zet hem aan. Krijg ik weer die ruislaag. Ook hier maak ik door er met de rechter muisknop op te klikken een slim object van. En ook hier ga ik bijvoorbeeld een vervagingsbewegingsonscherpte aan toevoegen. En ik kies een iets andere hoek en iets andere pixels. Ook deze eh, wil ik gewoon zichtbaar hebben met de achtergrond. Dus van normaal zet ik hem op bleken. En je ziet mijn foto komt er weer tussen. Maar ik heb wederom veel te veel regendruppels. Dus ik maak een nieuwe aanpassingslaag. Niveaus. Die ik koppel aan de laag regen. En ik ga gewoon met de sliders aan de slag. Zoiets als dit. En ook deze twee lagen, niveaus 2 en regen, die selecteer ik. En zet ik netjes in een groep. En die groep noem ik dan weer regen 2. Nou, in principe zou je kunnen zeggen: Van ik ben er wel. Maar um, nu vind ik het eigenlijk gewoon nog niet vrij. Er zitten nog een paar foutjes in. Zo zie je hierboven een uh, wit lijntje eigenlijk. En onderaan heb je dat ook. En dat komt door het bewegingsfilter. Nou, dat is op zich heel makkelijk op te lossen. Als je bijvoorbeeld, eh, ik zet even de groep regen 1 uit, zodat we goed kunnen zien wat er gebeurt. En als ik in regen 2 mijn lage regen selecteer, dan ga ik deze iets vergroten. Ik pak het verplaatsingsgereedschap en ik krijg gewoon weer de puntjes erboven en onder bij. Klik ik nu op dit puntje, dan krijg ik een melding. Tijdens de voorvertoning van de transformatie worden op deze laag de toegepaste slimme filters uitgeschakeld. En dat slimme filter, dat is dus mijn bewegingsonscherpte. Ga ik nu de grootte van de laag aanpassen, dan zet hij dat filter dus even uit. Dit wil ik in de toekomst ook niet meer zien en ik druk op OK. En je ziet, ik krijg gewoon al mijn ruis terug. Heel die bewegingsonscherpte is weg. Geeft niet, komt dadelijk allemaal goed. Maar ik ga dus gewoon het bovenste punt een klein beetje naar boven trekken. En dat betekent dat mijn filter bewegingsonscherpte dadelijk eigenlijk al buiten de foto begint en niet aan de rand waardoor ik dat lelijke randje krijg. En dat doe ik onder ook. En als ik nu weer op het pijltje klik of op enter druk dan wordt het filter weer toegepast en je ziet dat ik gewoon onder en boven dat lelijke witte randje kwijt ben. Deze laag maak ik weer kleiner en ik zet de laag regen 1 aan en regen 2 uit. En ook hier ga ik dat witte randje weghalen door mijn regenlaag te selecteren. En gewoon het randje een klein beetje naar boven te trekken. En onderaan een klein beetje naar onderen. En ik druk op Enter om het allemaal weer toe te passen. En je ziet mijn witte filters zijn weg. Ben ik er dan al helemaal? Nee, nog steeds niet. Mijn groep regen 1, die maak ik weer klein. En ik selecteer met de Shift of de Ctrl allebei de groepen. En deze twee groepen ga ik in een nieuwe groep zetten. Wederom met Ctrl G. En laat ik deze groep gewoon regengroep noemen. Waarom doe ik dit? Nou, in dit geval heb ik dus twee varianten van regen. Maar deze regen loopt eigenlijk van boven naar beneden helemaal gelijk. En ik wil daar toch eigenlijk wel een klein beetje variatie in. En dat ga ik doen met een laagmasker. En je kunt laagmaskers ook toepassen op de groep. Dus als de groep geselecteerd is en ik klik hieronder op het laagmasker-icoontje. dan zie je dat ik er een masker bij krijg. Nu kan ik dit helemaal handmatig gaan doen. Maar natuurlijk zit daar ook in Photoshop een geautomatiseerde variant voor. En die vind je bij filter, rendering. En dan heb je daar wolken of andere wolken staan. Kies er maar gewoon één. En je krijgt wolken in dit geval in je laagmasker. Hou er altijd ingedrukt om je laagmasker te zien. En je ziet gewoon de wolken gegenereerd. Eventueel, als je denkt van dit is helemaal niks, dan kun je nog gewoon een keer terug naar filter, rendering en weer op wolken selecteren. En iedere keer als je dat doet, krijg je gewoon andere wolken. En ook het filter andere wolken doet natuurlijk dingen. Laat ik gewoon even voor dit gaan. In dit geval is dus mijn laagmasker uh, de wolkenlaag en dat heeft effect op waar ik die andere twee groepen in zie. Wat wit is, dat is zichtbaar en wat zwart is, dat is niet zichtbaar. Nu is dit echter veel te fijn en ook dit ga ik gewoon net als mijn regenlagen vergroten. Dat doe ik wel even iets anders, want dit is geen, uh, geen laag. Dit is een laag masker. En daar kun je dus niet zomaar mee heen en weer schuiven. Maar als je die selectie hebt gemaakt, druk je gewoon hierboven op het verplaatsgereedschap. En je krijgt weer die hoekjes erbij. En je sleept ze gewoon naar de uiteinde. En je ziet, je krijgt een veel uh, grovere structuur. En dat heeft ook gewoon meteen effect op je foto. Ik hou de alt nog een keer ingedrukt. En ik klik nog een keer op het laagmasker. Want ik wil ook hier de contrasten tussen zwart en wit duidelijker zichtbaar maken. En als het laagmasker is geselecteerd, dan kun je dat ook gewoon met levels of met niveaus aanpassen. En dat vind je hierboven bij afbeelding, aanpassingen en dan niveaus. Of je gebruikt de sneltoets Ctrl L. En je krijgt het filter voor je neus met daarin een klein histogrammetje. En dit heeft dus alleen effect op jouw laagmasker. En ik sleep gewoon heel simpel het zwart en wit wat naar binnen. Niet te veel zwart, want anders is het gewoon helemaal niet zichtbaar. En ik druk op OK. Dit is een aanpassing, die is echter wel definitief nu. Ik kan met Ctrl-Z natuurlijk nog een keer terug en het opnieuw doen. Maar ben ik verder in de foto of heb ik hem een keer opgeslagen, dan zit ik hieraan vast. Maar eventueel kun je hem natuurlijk nog gewoon makkelijk uh, vervangen met nieuwe wolken. En als ik op het oogje klik, dan ga ik weer terug naar mijn foto. Nou, hou ik nu de Shift ingedrukt en klik ik op mijn laagmasker, dan is het nu even uit. Je ziet er ook een rood kruis doorheen. En hou ik de shift ingedrukt en klik ik er weer op, dan is het weer actief. En als je nou denkt: van ja, dit is toch eigenlijk iets te rigoureus, dan kun je ook gewoon bij de eigenschappen de dichtheid iets terugzetten. En daarmee wordt het zwart in jouw foto toch eigenlijk een beetje grijs. Dus je krijgt meer regen te zien. Als ik de alt ingedrukt hou en ik zou op het laagmasker klikken, dan zie je ook wat er gebeurt. Zet ik de dichtheid helemaal op 100%, dan is het zwart goed zichtbaar. En zet ik het lager, dan verdwijnt dat gewoon. En met een Minder zwart, dus meer grijs, ga ik dus ook meer regen daar doorheen zien. En op deze manier heb ik dus gewoon al betere regen. Ben ik er nou? Nee, nog steeds niet. Stel dat je bijvoorbeeld zegt van nou ik heb in het gezicht nog te veel regen. Dat kun je er ook weer gewoon uit poetsen. Dat zou je in dit laagmasker van deze regengroep kunnen doen, maar dat vind ik eigenlijk toch een beetje te rigoureus. Dat ga ik namelijk gewoon doen in de losse groepen. Want ook op die losse groepen kun je een laagmasker zetten. Ik zet groep regen 2 even uit, zodat ik alleen regen 1 zie. En ik pak gewoon een kwast. En daarvan zet ik de dekking uh, wat lager, zodat er nog een klein beetje regen doorheen komt. En ik poets gewoon een keer over het gezicht. Je ziet dat er nog wel een beetje regendruppels voor zitten, maar er zijn er toch al behoorlijk wat weg. En vervolgens zet ik de laag regen 2 aan. Daar maak ik ook een laag masker. En daar poets ik ook een keer over het gezicht. En zo blijft het gezicht uh, een stuk beter zichtbaar dan door de regen. Wederom, ben ik er nou? Nee, nog niet helemaal. Want als ik bijvoorbeeld terug ga naar de oorspronkelijke regenfoto's, dan zie je dat we eigenlijk gewoon licht van boven hebben in de achtergrond. Als ik bijvoorbeeld deze open in Photoshop, dan zie je dat we aan de achterkant een lamp hebben gehad die de regen nog iets meer accentueerde. En dat kan ik hier ook gewoon in gaan brengen. En dat doe ik door mijn regengroep nog een keer in een nieuwe regengroep te zetten. Dus ik, druk, euh, ik selecteer alleen de groep en ik druk op Ctrl-G en ik krijg daar weer een groep omheen. Ik ga weer een laagmasker maken en vervolgens pak ik de gradient tool of het verloop zoals ze dat op het Nederlands zeggen. Ik zorg dat zwart en wit mijn kleuren zijn, maar dat zijn ze toch al als je in een laagmasker werkt. En ik trek gewoon van beneden naar boven een verloop. En dan zijn dus al mijn regenlagen niet zichtbaar in de linker onderhoek. Maar wel in de rechterbovenhoek. En dat is op zich wel iets wat ik wil. Maar natuurlijk wil ik gewoon dat er ook nog onderin regen zichtbaar is. En ik zet de dichtheid gewoon van dit laagmasker zo ver terug dat het gewoon beter is. En dit is dus de manier om gewoon later regen toe te voegen op een foto. Terwijl die er eigenlijk helemaal nog niet was. Voor nu, bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doei-doei!